Het water wordt ook steeds warmer, dat is wel plezierig. Morgen hebben we weer 20 graden water. Vandaag halen we de 19, denk ik. Het is voor ons een ontzettend fijne seizoensopening zo. We hebben een groot gedeelte van het riool aan die kant vervangen. Het huisje wat op instorten stond op het perron, dat hebben we gewoon gerenoveerd, vernieuwd. Zodat het er weer gewoon picobello bij staat. Want je weet, we zijn natuurlijk een van de buitenbaden die de komende 20 jaar open blijven. Hè? Dus, Oh yeah! What's up, world? It's the Master G, y'all. Sugar Hill Gang, Wonder Mike, and Diggity. I'm out here with my man Bob Sinclair. Let's do it. 1, 2, 3, hit it. Ja, alleen aan het begin was het echt als ijsklontjes. Ja. Echt toen... Je moet echt vreselijk wennen. Maar daarna was het wel lekker. Dus je hebt al een heerlijke zwommen al? Ja. Ja, we zijn hier al vanaf 11 uur. Vanaf 11 uur al? Ja. En nu even onder de koude douche? Ja, want we gingen net in de zandbak zitten. Ik zie jullie hier heerlijk staan genieten in het zonnetje, ja? In het net geopende zwembad. Ja. Hoe is het? Ja, leuk. Wij zijn voor het eerst. U bent hier voor het eerst? Komt u uit Baren? Ja, nee, uit Hilversum. Uit Hilversum? Ja. En dan al hier al in Baren, de eerste dag al aanwezig? Nou, ik wist helemaal niet dat vandaag de eerste dag was. Nee, echt niet? Nee, wist ik echt niet. Dus je gokte maar van, nou, kijk of Barens bad open is? Nou, een vriendinnetje van mij, die ging erheen, dus die zei van, heb je zin om mee te gaan? Dus ik wist helemaal niet dat vandaag de eerste dag was. Nou. Kom je uit de buurt? Komt u uit de buurt? Ja, ik ben vaste gast hoor hier. Dus u denkt, nu deze zomer zult u heel vaak hier te zien zijn? Ja, absoluut. Als we wel zulk weer houden, dan ben ik hier wel vaak te zien. U bent hier al een poosje. Wat vindt u nou van het zwembad? Ja, heerlijk. Ja, dat is gewoon een heel fijn zwembad. Omdat het voor mijn kinderen heel erg leuk is en voor mezelf. En als ik het echt warm heb, ga ik ook nog in het water, maar ik vind het nu te koud. Maar ook de veiligheid is wel goed gewaarborgd. Ja, dat is echt perfect. Ja, ja, ze zijn heel streng hier en nee, dat is echt supergoed. Hoe heet jij? Tijn. Zeg Tijn, ik zie jullie allemaal hier lekker zwemmen met de hele stad. Ben je met een heel stel? Ja. Ja. En waar komen jullie vandaan? Het Baren. Allemaal uit Baren? Ja. Hoogbaren. Hoogbaren. Ja. Hoogbaren. Alleen Hein. Y'all, it's one the mic and I like to rock the house. I'ma work that body and baby just burn it down. Ik zie je lekker dobberen in het water. Is het water niet zo koud? Nou, ik ben net 10 keer van de duikplank gegaan, dus ik vind het niet meer koud. Dus jij vindt het niet meer koud? Ik had net een meisje, die had het zo koud? Ik niet. Zeg, hoe vinden jullie het hier nou? Nou, geweldig. Gaan jullie hier wel vaker heen nou? Ja, elke dag wel. Wat vind je van de accommodatie over het algeheel eigenlijk? Gewoon chill, rustig. Wij Baren zijn het gewend, hè? Ja, precies. Hallo, goedemiddag. Ik zie u staat op punt om te vertrekken. Ja, dat klopt. Hoe was het hier vandaag? Hartstikke lekker. Schitterend weer. We hebben er nog van genoten. Heb je ook van genoten? Ja, heerlijk. Het is super mooi weer en we hebben lekker gezonnenbad. En kom je ook uit Baren? Nee, wij komen uit Bilthoven. Uit Bilthoven? U ook? Ja, ik ook. Hebben ze in Bilthoven echt helemaal niks? Nee, een aantal jaren geleden is daar het buitenbad opgeheven. Ja, en dit is toch wel een leuk alternatief. Nou, ik woon hier vlakbij. Ja, dus, het is haar feestje. Verjaardag. Ja, het is mijn verjaardag. En we gaan straks... Nog gefeliciteerd. Dankjewel. Hoe was het water? Koud! Echt koud. Heel koud. Alleen de duikplank was wel leuk. De duikplank was leuk? Ja. Het was echt heel erg. En dat is weer een bad met ijsklontjes. Gaan jullie van de zomer vaker hierheen? Ja. Denk ik. Als ik bij Char ben wel, want wij wonen hier heel ver van Char, ja. Waar woon je dan helemaal? In Bilthoven. En helemaal naar Baren zwembad. Hebben jullie een zwembad? Kijk, in Bilthoven Noord hebben sommige mensen een zwembad, maar niet iedereen heeft een zwembad. Hebben jullie geen groot zwembad, zoals wij hier hebben? Nee, nou kijk, ja, Brandenburg, maar dat is alleen een binnenzwembad. En een buitenzwembad is toch echt wel leuker. Ja, ja. Come on.